vooral dus de optiek gebeuren, zeg maar. Hè? Dus optometrie, contactlenzen, zonnebrillen, optiek, dus algemeen. Daarnaast heb je de juwelier, dus juwelen verkopen, horloges. En daarnaast doen we ook heel veel reparaties maken. Dus dat wil zeggen goud doen we repareren, ringen solderen. We doen klokken maken, weer helemaal in elkaar halen, alles controleren, weer in elkaar draaien, dat het weer allemaal perfect loopt.